Wat doe je vliegt? Ja, maar je moet mij niet wegduwen. Ah. Bravo! Ja, bravo! Ja, hè? Ja, hè? Dat is beschaamd. Waar is de pop? Bravo! Ja, dat kan alleen zitten. Flinke meid. Bravo! Lang, hè? Ja! Waar is de pop? Waar is de pop? Ja, dat kan zitten, hè? Bravo, Mieke. Pak de pop, hè. Pak ze. Voorzichtig, hè. Oh, we gaan uit ons evenwicht. Wat is dat allemaal? Wat is dat allemaal? Papa, ik ben aan het vallen.